knapperen van het brandende hout in de open haard was het enigste wat te huren was. Sinterklaas en de keursman zaten zich bedreven aan te kijken. Op dit moment weet ik het even ook niet, zegt Sinterklaas, wat de lui in de kop speelt, met haar anti-zwarte Piet gedeuns. Ze bemoeien zich met een kinderviers waar ze zelf, toen ze jong waren, van genoten hebben. En nu hebben ze tijd over en kunnen ze niet meer demonstreren tegen God weet wat. Ik zit met hetzelfde, zegt de keursman. Hier was zo giftig op mij, omdat veel klanten van dik overgelopen zijn. En nu zit ik alleen nog te wachten, wist dat ik geen rendieren meer voor de slijm mag spannen. Wie is de moeten vrij in de natuur kunnen leren. Het is afgelopen met ons. We zien waarschijnlijk de aard. Dat ding je gauw, zegt Sinterklaas. Wie ik les aan in een restaurant vroeg hem een zaag gekookt eiken van 3 minuten, vroegen ze of ik vergoed wil betalen. Och joh, zegt de keursman, de wets eierdom kent 3 symptomen. Geheugenverlies, en die andere 2, die weet ik dan niet. Maar wat gaan we doen met de situatie waar we in terechtgekomen zijn, vroeg Sinterklaas. Mijn helpers maken hun gezicht zwart om niet herkend te worden en dat noemen ze dan discriminatie. Ikzelf gewoon met mijn paard gaat over de daken galopperen en dan noemen ze mij niet goed wijs welke naar je mensen uit nou zo gaat. Allemaal mijn zwarte pieten hebben een managementfunctie. Hoofdpiet, Pekjespiet, chocoladeletterpiet en noem ze maar op. Allemaal baantjes waar ze jaloers op zien. Dat is het, zegt de keursman. Dat is het, ze zien jaloers. Het zien weer de zwarte die de goeie baantjes inpikken. Aha, zegt Sinterklaas. Nu snap ik hem. Kinderen hebben nergens gemeuten mee. Het zijn die grote mensen die net als hooligans alles kapot maken. Het maakt niks uit of kinderen er pijn van hebben. Wij mogen hopen dat kinderen die nog in ons geluiven niet hetzelfde weer als die nou ja, de wetswaal. En dan kijkt de keursman nog eens extra droevig aan. Kom, zegt de keursman, we rappen ons maar bijeen en halen even op de hoop voor iedereen een zoer en hiering met een broodje ermee en maken ons langzaam veerdig om weer aan het werk te gaan. Goed, zegt Sinterklaas, dan pak ik weer begin december en doe dus de laatste week aan de beurt. Ik geef dich een lies waar allemaal die vlegers op staan die tegen ons zien. Die krijgen niks in de schoen of in een kurspakket. Maar we ruilen de schoen nummer 2 maten kleiner, dan weten ze de mensen dat pijn ook bij zichzelf aan moet zetten tot nadenken. En ze kunnen niet gaan demonstreren met de kleine schoen. Nu keken ze zich weer lachend aan, allebei opgelucht dat ze de dingen toch duidelijk zogen. Misschien waren we te oud voor dit werk, zegt Sinterklaas. Nog maar weinig geloven in ons, want voor veel mensen is het iedere week Sinterklaas of Kerstmis. Het geit vult ze goed, tenminste voor ieder apart. Samen wordt het een stuk moeilijker, maar dat moeten ze zichzelf maar oplossen. Bij een echte grote mens wat zien, moet klein beginnen.